Dit is een SBG promo. Wanneer je hoort het Surinaams Bijbelgenootschap, waaraan denk je? Zeker aan Bijbels, een boekenwinkel? Inderdaad, dat zijn ze ook. Het Surinaams Bijbelgenootschap is een interkerkelijke organisatie die zich bezighoudt met het vertalen van Bijbels. En ze stellen het ook ter beschikking van heel Suriname, dus alles Ranamang. En dat tegen een betaalbare prijs, soms ook heel gratis. De organisatie is opgericht op 3 mei 1966 en is verbonden aan een soort van wereldbond van bijbelgenootschappen, United Bible Societies. Ze zijn al 54 jaar in Suriname. En nu in de boekenwinkel. Voordat ik u ga vertellen over alles dat ze verkopen, moet ik u voorhouden dat ze dus daar ook mooi werk doen in buurland Guyana. Daar zijn ze ook verantwoordelijk voor het Bijbelwerk. Maar hier in de shop van het Surinaams Bijbelgenootschap kan je allerlei belangrijke dingen vinden, als ik het zo mag zeggen. Van Bijbels tot geschenkjes, studiematerialen, noem maar op. Kunt u vinden in de Bijbelwinkel van het SBG aan de Henk Aronstraat. In mijn hand heb ik dus dan 2 Bijbels. Sranatongo, volledig vertaald door het Surinaams Bijbelgenootschap. En het Surinaams-Javaans ook helemaal vertaald door het Surinaams Bijbelgenootschap. Het team is nu bezig om verder te vertalen, want daar zijn ze bezig met Sarnami Hindi, Saramakaans en ook Aukaans. Verder zijn ze dus al ook bezig met projecten voor kinderen, maar ook voor Spaans-sprekende en Haitiaanse vluchtelingen. Verder stellen ze Bijbels gratis ter beschikking voor cellenhuizen, voor jongere organisaties, maar ook kerken. Het Surinaams Bijbelgenootschap is goed bezig. In het leven maken mensen zoveel mee en soms raken mensen getraumatiseerd. Het Surinaams Bijbelgenootschap heeft ook daaraan gedacht. We zijn bezig al jaren met een soort van programma. Het is een trauma-genezingsprogramma voor kerken, waarbij mensen getraind worden en gecertificeerd worden om dus dan hulp te bieden aan deze mensen. Er is duidelijk, het Surinaams Bijbelgenootschap doet goed werk. Maar voor dit werk hebben ze dus dan financiën nodig. Heel veel geld. En ze kunnen dat niet alleen opbrengen met wat ze verkopen hier in de winkels. Wij vragen u om uw donatie te doen aan het Surinaams Bijbelgenootschap. Elk klein beetje helpt. We vragen u om vandaag nog contact op te nemen met het Surinaams Bijbelgenootschap en een bijdrage leveren aan dit mooi werk dat voortgezet moet worden. Lees, leef en geef de Bijbel. Lees, leef en geef de Bijbel. Het Surinaams Bijbelgenootschap.